Cadeautjes geven is fiscaal heel aantrekkelijk. Daar denk je misschien niet meteen aan als je op zoek bent naar iets leuks voor je medewerkers. Omdat niet veel ondernemers precies weten hoe die regeling, de WKR, werkt, leg ik je dat uit in deze video met een voorbeeld. Mijn naam is Petra Eringa. Al onze relatiegeschenken hebben hun eigen mooie verhaal en dragen bij aan een eerlijke wereld. De regeling die van toepassing is op relatiegeschenken is de werkkostenregeling, afgekort WKR. Het aftrekbare deel, de vrije ruimte, bedraagt een percentage van het totale fiscale loon van alle werknemers. Dit percentage is 2% van de eerste 400.000 en 1,18% van het fiscale loon boven 400.000. Binnen deze vrije ruimte kun je onbelast vergoedingen geven, zoals relatiegeschenken, kerstpakketten, bedrijfsuitjes enzovoort. Kom je boven de vrije ruimte, dan betaal je daar 80% eindheffing over. Een voorbeeld van een werknemer die een bruto salaris van €50.000 heeft. De vrije ruimte is 2% van het fiscale loon tot €400.000. Dus voor deze werknemer is dat 2% van €50.000, wat neerkomt op €1.000 per jaar. Stel nou, je komt iets boven deze vrije ruimte en je geeft in totaal €1.500, terwijl je vrije ruimte €1.000 is. Dat betekent dat je €500 boven de ruimte uitkomt. Over dat bedrag betaal je als werkgever 80% eindheffing en dat is in dit geval €400. Die eindheffing is aftrekbaar. Dus je krijgt via de belasting nog een deel terug. Maar onderaan de streep geldt, boven de belastingvrije ruimte uitkomen is gewoon duur. Ik hoop dat dit zo een beetje duidelijk voor je is. Wil je ook profiteren van de WKR-regeling en je personeel verrassen met een cadeautje? Ga naar purelabels.nl voor onze complete collectie hippe en duurzame blijmakers.